We hebben een type 3 codesprint, de hele week eigenlijk. En dat houdt in dat wij gedurende een week lang bezig zijn met verbeteringen aan de basis van type 3. Normally we have like 5 to 10 people at a codesprint that have not been in touch with type 3 core development at all. So it's more kind of a road tour thing going on. To include new people into core contribution, and in the end they turn out to be better developers from a type of 3 perspective. Plus, it's not necessarily just about learning to code, but also about workflows and hanging out with cool people. That's the other important factor. Een aantal van ons zijn met name ticketwerk aan het doen. Dat wil zeggen bugs die gevonden zijn of aanpassingen voor de core. Die worden hier opgelost, een aantal daarvan. Daarnaast worden wat mensen die nog niet zo bekend zijn met het fixen van bugs ook geleerd hoe dat ze hiermee moeten beginnen. Wij vinden het belangrijk om deze codesprint in Nederland plaats te laten vinden, omdat het vaak voor Nederlandse ontwikkelaars toch een flinke stap was om naar Duitsland bijvoorbeeld te gaan om mee te doen aan zo'n codesprint. En hiermee willen we eigenlijk verzorgen dat die stap zo klein mogelijk is om ook voor Nederlandse ontwikkelaars mee te doen aan zo'n codesprint. Ik zit sinds 2000 in de community. Ik ken daar een heleboel mensen. Dus ja, ik beschouw een aantal daarvan ook als hele goede vrienden. En daarnaast vind ik het gewoon mijn verantwoordelijkheid dat ik niet alleen neem van het systeem, maar ook aan teruggeef, aangezien het systeem toch gratis is. Every open source project without a community, well, nothing works. Community is contributing code. It's talking about the product. It's actually selling services around the product. All this is part of community. Heel veel type 3 bedrijven in Nederland maken gebruik van type 3 als een open source product en zijn daarin vrij passief, merken wij. De meeste mensen doen het toch allemaal op zichzelf en er wordt vrij weinig gecommuniceerd. En dat zou ik graag veel liever zien, mede door het organiseren van een codesprint in Nederland. Binnenkort ook een type 3 camp, hopen we toch dat bedrijven wat meer naar zo'n activiteiten gaan. It's important for agencies to understand the benefits that a codesprint offers for themselves, because they help shape the product they use themselves, so it's more like helping themselves. And the same thing goes for developers, because I mean technically any developer who has a question on type 3 could simply walk down here, have half the core team available, so that would pretty much make sense. Ik heb zelf heel lang getwijfeld over het bijdragen aan community en dat soort zaken. Maar toch, je merkt, zolang als je het gaat doen, dan merk je pas van ja, het is naast dat het gewoon heel interessant is, is het ook gewoon heel leuk. Je merkt gewoon dat je andere ontwikkelaars leert kennen die je op andere events dan weer tegenkomt. Je leert veel meer van het systeem als je met bepaalde mensen praat die er toch wat meer kennis van hebben. Voor mij was bijvoorbeeld het doctrine gedeelte nieuw. En je merkt toch dat door dat 1-op-1 contact met de andere type 3 ontwikkelaars, dat je veel sneller in een onderwerp bekend raakt. As a developer, don't hesitate to join a codesprint. Don't be shy, don't hesitate to talk to the core developers. We're just people. We might have a bit more experience with the system, but this is something we want to share, because that's the entire point of open source. It's about sharing ideas, it's about sharing experience and all these kind of things. So to every developer out there, just join something like this. It's a truly interesting experience, and a lot of friendships actually form from this. So I have friends all over the world thanks to type 3, and this is something I would also highly recommend to everybody else.